In deze vierde aflevering van Venray van Toen staat een echt Venrays familiebedrijf Van den Munkhoff BV centraal. In april 2005 vierde Van den Munkhoff BV haar 125-jarig jubileum. Het bedrijf was toen nog gevestigd hier in de Grote Straat in Venray en bestond uit een boekhandel, uitgeverij en drukkerij. Maar er is sindsdien veel veranderd. In december 2008 verhuisde Van den Munkhoff BV van de Grote Straat naar het pand hier aan het Keizersveld, waar het inmiddels is uitgegroeid tot een moderne drukkerij en uitgeverij. De dagelijkse leiding is in handen van de neven John en Christ van den Munkhoff. Van den Munkhoff BV staat aan de vooravond van een bijzonder jaar. In 2013 bestaat Pelemaas TV 5 jaar en viert de kabelkrant alweer een 20-jarig jubileum. Veel plannen, veel veranderingen. Maar waar liggen nou de roots van het bedrijf? Wie zijn de grondleggers? Hoe werd Pelemaas vroeger gemaakt? De antwoorden op deze vragen zijn te vinden in een film die werd gemaakt ter ere van het 125-jarig jubileum door Cinvid Mediamakers. Ziet u de verschillen? Ik denk het wel. De Grote Straat in vroegere jaren. Hier begon de grondlegger van de Peel en Maas, Frans Emanuel Delhoenje uit Sittard, in 1879 een drukkerij en boekbinderij in een bijgebouw nabij het pand Kamps aan de Grote Straat. Op 27 maart 1880 kwam Delhoenje in het nieuws met de uitgave van de Venrayse Courant. Het eerste nummer bestond uit 4 pagina's. Veel plezier heeft Delhoenje niet gehad van de krant. Binnen het jaar na de eerste uitgave stierf hij op 32-jarige leeftijd in Venray. Na zijn dood werd de uitgave nog even voortgezet door zijn broer Nicolaas. Eind 1881 verkoopt deze de zaak aan Johannes van der Mark uit Grave, die direct enkele veranderingen toepaste. De eerste naam Venrayse Courant werd gewijzigd in Maas en Peel. Het bedrijf verhuisde van de Grote Straat naar de Paterstraat, waar thans Rini van der Leur is gevestigd. Al deze veranderingen waren schijnbaar geen succes voor Van der Mark. Op 15 september 1887 verkoopt hij de krant Maas en Peel met de drukkerij aan Willem van den Munkhoff voor 1800 gulden. Willem startte vervolgens meteen met een boekhandel. Ook Willem van den Munkhoff was schijnbaar niet tevreden met de naam van de krant. Met ingang van 23 maart 1889 veranderde de naam van Maas en Peel ineens in Peel en Maas. Ja, zonder enige kennisgeving. We hebben het nooit kunnen achterhalen hoe en wat waarom. Zelfs onze papa die wist het niet. Ja. Die heeft het ook ontdekt dat ze op een gegeven moment Maas en Peel was en later Peel en Maas. Maar er staat nergens geen woord van beschreven. De zaken gingen Willem blijkbaar beter af dan zijn voorgangers. Eind maart 1891 verhuist Willem met zijn boekhandel en drukkerij naar de Grote Straat, waar het bedrijf nu nog steeds is gevestigd. Na het overlijden van Willem van den Munkhoff in 1911 zet zoon Johannes, in de volksmond Jean den Drukker, het bedrijf voort.
Door groei van Venray, de peelontginningen en vestigingen van de gestichten nam het aantal lezers van Peel en Maas snel toe. Rond 1929 waren er 2000 betalende abonnees. De krant was inmiddels uitgebreid van 4 naar 8 en soms 12 pagina's. In de 30er jaren, de zogenaamde crisisjaren, nam het aantal lezers maar uiterst langzaam toe. Net voor de oorlog, in 1940, was de oplage gegroeid tot 2400 stuks. In de oorlogsjaren kreeg Peel en Maas een verschijningsverbod. Maar door ingrijpen van de gemeente mocht de krant in februari 1943 toch weer verschijnen. Bij het bombardement van Venray bleef het zakenpand van Van de Munkhof, hoewel zwaar beschadigd, overeind, terwijl rondom praktisch alle huizen vernield waren. Na terugkeer van de verplichte evacuatie in februari 1945 kon vrij snel de drukkerij en boekhandel weer in gebruik worden genomen. Door het militair gezag mocht er nog geen krant gedrukt worden. Het duurde nog tot september 1945 voordat Peel en Maas weer mocht verschijnen. Inmiddels waren diverse zoons van Jean den Drukker actief in het bedrijf. Nou, persoonlijk zit ik er van 1939. Ik zit erin van 1944. Dus 39, 40. Was je met z'n drieën, hè? Eerst met z'n drieën. Eerst met z'n vier, er is er nog eentje in concentratiekamp in Duitsland gebleven. Nee, we zijn er van jongens af aan in opgegroeid. Papa die werkte ook van 's morgens vroeg tot 's avonds laat. Ja, De oudste zoon van Jean, Wim van de Munkhof, was inmiddels de nieuwe redacteur. De oplage bedroeg 2500 en de ondertitel luidde vanaf die dag Weekblad voor Venray en omstreken. Voor en na werd in het bedrijf een technische vernieuwing uitgevoerd. In 1960 werd de uit 1912 daterende cilinderpers met handinleg vervangen door een pers met automatische inleg. In 1975 overleed de legendarische Jean den Drukker op 91-jarige leeftijd. Tot aan zijn dood werkte hij nog dagelijks in de drukkerij. Een zware slag trof het blad een jaar later, in 1976, door het vrij onverwachte overlijden van hoofdredacteur Wim van de Munkhof. Ja, dat was de man eigenlijk die zo'n beetje de krant vol schreef. En dat heb ik dan ook zo'n beetje erbij gekregen. Nou, ik ben dus hoofdzakelijk voor het handelsdrukwerk. Ik help dus wel mee in de krant, in de avonduren als het heel druk is. Maar de rest van de week is voor mij allemaal het handelsdrukwerk. Tot overmaat van ramp begeeft enkele maanden later de drukpers het. Noodgedwongen wordt voor het eerst in de geschiedenis de krant elders gedrukt. De collega's van het Dagblad voor Noord-Limburg bieden uitkomst. Als in 1980 Peel en Maas 100 jaar bestaat, is de krant, drukkerij en de winkel sinds 1887 in het bezit van de familie van de Munkhof. Toenmalige directie Dick, Toon en Mie, de echtgenote van Wim, was de derde generatie die dit boeiend familiebedrijf runde. Dit deden zij samen met een groot aantal medewerkers met een lange staat van dienst, zoals Jan Beerkens, Charles Seibers, Gerrit Rutte en Harry Beerkens. De krant werd destijds nog steeds op de oude vertrouwde manier in lood gezet. Het samenstellen van de pagina's gebeurde nog handmatig.
Naast Dick van de Munkhoff als redacteur was alleen Frits Hovens maar liefst 50 jaar lang actief als freelance verslaggever. Maar hoe kwam toch die krant steeds vol? Ja, het zal wat een heilige geest zijn, denk ik. Maar vol komt hij elke week. Ik hou nog elke week wat over, maar... De mensen komen het u brengen allemaal? Ze komen het brengen, ja. Te koop. Open City. Ja. Kruidweg 9A. Dat is 4,50. Ja. Ja, je moet natuurlijk zelf een verhaal schrijven en je krijgt de dingen aangebracht van maak er eens iets van of weet je daar iets niet van schrijven. Maar dat houdt het dan ook wel eens een beetje weer op. Peel en Maas wordt dan al praktisch huis aan huis bezorgd door de Venraayse jeugd, die er een leuk zakcentje mee verdient. En de oplage blijft maar groeien. Op het ogenblik ruim 8000 stuks. Betalen abonnees. Dus we kunnen praktisch zeggen dat we gemiddeld 8 tot 10 nieuwe abonnees per week. Ja, ze moeten er nog altijd voor betalen en ze doen het. Dus... Vroeger was je rechtsdaalnootje een tientje in het jaar. Dus voor prijs hoef je niet te laten. De gemeente is ook graag bereid om een pagina te betalen. Nu ben ik in staat om via Peel en Maas wekelijks bij de mensen in huis te komen. Mijn gemeentelijke boodschap wekelijks te brengen. Dus iedere week op het laatste moment kan ik mijn berichten kwijt. En de mensen die zijn tot op het laatste ogenblik op de hoogte van de gemeentelijke situatie. En dat is zeer belangrijk. Het Venraayse Weekblad had dus in 1980 de eerste 100 jaar volgemaakt. Een compliment waardig. Vanwaar dat succes? Nou, dat is een krant die hier in de streek niet te missen is. Voor het plaatselijke en het algemene sportnieuws. En voor de rest zijn we er hier in Venray blij mee. Elke Venrayer die weet dat Peel en Maas bestaat en dat is een stukje van zijn leven. Iedere donderdag dan vliegen we naar de brievenbus om te kijken wat hij te vertellen heeft. Dat is een stukje Venray wat een Venrayer niet meer kan missen. Hè. Nu, 25 jaar later, is dat niet anders. Maar er is meer. Van de Munkhoff is uitgegroeid tot een modern bedrijf met een eigentijds gezicht. Alleen de nostalgie heeft plaatsgemaakt voor modernisering en het digitale tijdperk. Peel en Maas heeft zich meer en meer ontwikkeld tot nieuwsblad. Wekelijks worden nu bijna 13.000 kranten gedrukt en bezorgd. En niet alleen in Venray, maar tegenwoordig ook steeds meer in de gemeente Meerlo-Wansum. Maar daar is wel wat voor nodig. Peel en Maas wordt vandaag de dag gemaakt met de modernste productiemiddelen. Zoals hier op de afdeling Prepress, waar specialisten de layout voor advertenties ontwerpen. De opmaak van de krant gebeurt volledig digitaal. Door onder andere gebruik te maken van kleurentechniek heeft de Peel en Maas een nieuwe, eigentijdse uitstraling gekregen die niet meer weg te denken is. De redactie is de rode draad van de Peel en Maas. Hoofdredacteur Christ van de Munkhoff en een team van 3 fulltime redacteuren, fotografen en enkele freelance journalisten staan garant voor de inhoud van de Peel en Maas. Via een snelle internetverbinding worden de digitale pagina's doorgestuurd naar de drukkerij in Gennep. Via een computer-to-plate systeem worden de drukplaten vervaardigd zonder tussenkomst van filmmateriaal. Als de drukplaten zijn ingespannen, kan het drukken beginnen. In een recordtijd is de pers op volle snelheid en een lang lint van gedrukt papier wordt door de pers gevoerd om bedrukt te worden. De separate papierbanen worden na de bedrukking samengevoegd, gevouwen en vervolgens automatisch gebundeld. Binnen een uur zijn de 13.000 kranten klaar en kunnen ze op transport naar Venray. Daar is verspreidingsbureau Periodiek verantwoordelijk voor de bezorging bij de abonnees.
Traditiegetrouw zorgen veelal jeugdige krantenbezorgers ervoor dat de krant iedere week op donderdagmiddag in de brievenbus ligt. Maar de lezers willen ook dagelijks het laatste nieuws uit de regio. Van de Munkhof brengt sinds 1993 via kabelkrant Venray het actuele nieuws dagelijks via de kabel bij de Venraynaren in de huiskamer. Bijna de helft van de Venraynaren leest dagelijks deze kabelkrant. Als kantoorvakhandel is Van de Munkhof gespecialiseerd in een breed assortiment aan kantoorartikelen, voornamelijk voor het bedrijfsleven. Tal van bedrijven uit de regio maken ook van deze dienstverlening gebruik. Daarbij is snelheid en service het devies. In de moderne winkel aan de Grote Straat vindt u een breed scala aan boeken, tijdschriften, hobbyartikelen en dvd's en cd-roms. Eigenlijk te veel om op te noemen. Vakkundige medewerkers staan klaar om ervoor te zorgen dat iedere klant een tevreden klant is. Parallel aan de krant heeft ook de drukkerij zich verder ontwikkeld in de digitale techniek. Op de prepressafdeling wordt drukwerk ontworpen en voorbereid. Of het nu gaat om speciaal kleindrukwerk, seriematige opdrachten of full-color drukwerk. Drukkerij Van de Munkhof laat niets aan het toeval over. Op diverse offsetpersen worden de orders gedrukt. Voor specifieke nabewerkingen wordt nog steeds een oude boekdrukpers ingezet. Techniek is voortdurend in beweging. Met de nieuwe digitale 7-kleuren printer is Van de Munkhof up-to-date en in staat full-color prints te maken van ongekende kwaliteit. Niet alleen Peel en Maas, maar de gehele onderneming bestaat 125 jaar. Dankzij haar veelzijdigheid is Van de Munkhof BV de laatste 25 jaar uitgegroeid tot een modern bedrijf met een bijzonder karakter en toch nog een stukje nostalgie. De leiding is immers in handen van inmiddels de 4e generatie. Colien, John en Christ Van de Munkhof. Samen met de meer dan 30 vakbekwame medewerkers leveren zij een breed scala aan diensten en producten. Van uitgeverij en kabelkrant tot kantoorvakhandel, boekhandel en drukkerij. Dat maakt Van de Munkhof een unieke onderneming.